gaan we kijken naar Dim van Rooyen of zij meteen antwoord heeft op die 1577. Nou, dat lijkt het wel, want zo lijkt het prima te corrigeren. En dan gaat hij pik voorbij de 16 meter. Ja, terecht applaus hier van Dim van Rooyen. Dat er een inhaalwedstrijd was. Dus dat viel dit seizoen reuze mee. Ricardo Fay heeft de stok nu goed staan. Heeft de stok heel erg goed staan. Komt bovenin en dan de uitsprong. Zo, Ricardo Fay. Ja, dit zijn sprongen. Deze zijn heel erg vet. Ongelooflijk. Randy Helmers de tweede plek pakt en Hiske Galema dus de derde. Hier bij de junioren gaan we kijken naar Jan Tierenauta. En wat gaat hij hier in de laatste sprong doen? Oh, dat klopt er gewoon door. Zo, hij gaat eraan voorbij. Ja, ontzettend goed Jan Tierenauta. Ja, in het donker is het toch wel mogelijk hoor. Ja, Jan Tieren en donker, dat komt wel goed. Gaat hier voorbij de 19 meter 35 van Ricardo Fay en komt dan hier in deze nationale competitie komt hij natuurlijk ook weer in actie en dat is mooi. Dus even kijken wat of hij mee kan natuurlijk in die finale. Nou, dat lijkt er wel op met deze sprong. Gaat nog wat uit de richting. Maar hij komt in ieder geval hier voorbij de 18 meter. En de 18 meter 60 is voor Orne Galema. Gaan we verder met Nart Brandsma. Hij wist het klassement te winnen bij de Friese Bond. Gaat nu inderdaad weer een stukje verder. Ja, ook een stukje. Gaat behoorlijk verder. Zet hier waarschijnlijk de verste afstand neer. Ja, dit zal verder zijn dan de 19 meter 38. Klassementsrecord te pakken bij de Hollandse Bond. Ze springen tegelijk. We pakken eerst die van Dimfy. Die meteen goed in de stok lijkt te zitten. Dat zit zo, maar redt het niet. En Jacob Groot, ook hij meteen richting de 19 meter, daar bij de senioren. Natuurlijk niet helemaal uit Holland. Kijken of dat nog beter kan. En hier komt Bart Helmond. Hij leidt de wedstrijd. Hij zal meegaan naar de finale. Kan er nog wat bij? Kan er nog wat bij? Ja, dat lijkt mij wel. Weer mooi gedaan voor Bart Helmond. Ik zou zeggen, de insprong wederom niet door Van Het. Maar goed, het was de derde achter elkaar. Dus misschien is het gewoon zo. Moet het gewoon vandaag zo zijn. En dat het resultaat